Ik hoef niet beroemd te worden, joh. Excentriek was hij zeker, Cas Kaspers. Vooral door zijn kleding, een veelkleurige geruite broek en bretels. Kaspers beweerde over helderziende gaven te beschikken. Enkele jaren geleden werd hij wekelijks gevolgd door de camera's van TV Oost. Wat doet hij nou? Nou, dan ben ik met mijn wiggelroeders ben ik hier aan het lopen. En ik loop hier op een gigantische, sterke leelijn. Kas en Leni. Leni en Kas. Kas en Leni. Leni en Kas. In deze serie is ook Leni van der Horst te zien. Maar de relatie hield niet lang stand. In zijn woning in de Goorse volkswijk Het Geimink hield hij praktijk in reiki- en lastoontherapie. Kaspers deed aan wiggelroeden lopen, op zoek naar zogeheten leelijnen. Hij beweerde ook dat achter zijn vorige woning in Goor een bron zat met helend water. En ik heb ontzettend veel last van mijn maag, van mijn buik gehad. Maar sinds we dat water drinken, is het perfect en het is over. Ik probeer mijn schilders weer aan te krijgen. Schilderen jij? Ja. Cas Kaspers is 74 jaar geworden.